Er wordt al jaren praat over het opknappen van de 79-jarige Siddiq. Dat het nodig is, daar is elke niet naartoe rijens. Met de 600 miljoen van het ministerie van Milieu en Infrastructuur worden de sluizen opknapt en krijgt de zeekering een toplaag van asfalt met daardoorheen gas. Het krijgen we een eerst van de provincie. Het is het maximaal helder in deze tijd van bezuiniging, zo vindt de deputaire. Wij zijn onnota met deze eerste stap tevreden en de uitdaging leidt in de vervolgstappen een goede bestuursovereenkomst en derde goede afspraken met Riek en de regio ik in vers lezen. En dan ben we echt tevreden. Want uiteindelijk is het oorspronkelijke plan flink uitgekleid. Daarin draaide het ook al jaren om dwarsgebied en het loeken van toeristen. Ze hebben nog geen geld voor een groot dwarscentrum en het opwekken van zijn naam de Blue Energy. Een techniek waarbij stroomhellen wordt uit het bij elkaar brengen van zwiert en zout water. De hoop is nou vestigen op nieuwe afspraken met Riek. Daar maken we mijn waar we bovenop dat daar de zaken ik weer in mogelijk maken worden. En dan is die planmakerij, dat speelt het nou eerst. Blue Energy en dat dwarscentrum, daar ben we al heel reëel mee aan de gang. Dat kunnen we in redelijk vlot verwezenlijken. En die hele rest hebben we tijd van nodig. Die tijd mag we zelf ik gunnen. Die tijd mag ik nemen. Nou, en dan ben ik ervan uitzoeken, dan vinden we de centen ik wel weer. De Tweede Kamer moet nog wel green licht, Jan. Het werk kan dan in 2015 los.